LGOG en SRCL presenteren Limburgs Verleden. Dag Mennings, welkom in onze podcast. Hartelijk dank om tijd te maken in je drukke agenda om dit te doen. Voor de mensen die jou niet kennen, wie ben jij en wat doe jij? Ja, welkom in het Limburgs Museum. Merci. Bert Bennings, 55 jaar geloof ik nu. Geboren in Gelderland, gestudeerd in Tilburg, op verschillende plekken gewerkt. Voor erfgoedinstellingen, voor podiumkunstinstellingen. De laatste jaren voor musea. En waarom heb ik voor de kunst- en erfgoedsector gekozen? Ooit, toen was ik een jaar of 30, werkzaam als econoom in een academisch ziekenhuis. En toen dacht ik, ja, wat vind ik nou echt belangrijk? En dat waren de kunst en erfgoed. En toen ben ik overgestapt naar de cultuursector. En met veel plezier sindsdien. Ja, want van opleiding ben je eigenlijk econoom. Klopt. En ik ken niet zo heel veel economen die dan al in een redelijk vroeg stadium de omstap maken naar de kunsten. Wat was daar het sprankeltje dat gezorgd heeft voor, ja, laat ik van die beta-kant toch maar eens naar de alfa's kijken? Ja, nou eigenlijk is het moment dat je gedwongen wordt om eens een keer stil te staan. Dus ik werkte toen aan een heel interessant project in het ziekenhuis. Maar heel intensief. Toen heb ik te hard gewerkt en toen heb ik een jaar niet gewerkt. En toen ben ik nagedacht, ja, wat vind ik nou echt belangrijk? En de zorgsector is heel erg belangrijk. Zeker ook de academische ziekenhuizen. Met onderzoek, onderwijs, patiëntenzorg. Maar ik had daar zelf minder persoonlijke affiniteit mee. En nou, juist als je dan een keer wat minder gaat met je, dan als je kijkt wat dan je inspireert en raakt, dan zijn het toch de kunsten eigenlijk in brede zin. Ja, in eerste instantie was dat als een coördinator, daarna meer in echt leidinggevende functies. Hoe ben je in Limburg verzeild geraakt? Oh, dat is heel grappig. Ja, ik kreeg een telefoontje van een headhunter voor deze positie. En op dat moment werkte ik voor het Cobra Museum. En dan deden we een internationaal programma. Dan wereldwijd actief. Dus zat ik heel veel in de golfregio en Midden- en Zuid-Amerika en in Azië. En toen dacht ik, ja, als dat programma nu 2 continenten hebben gerealiseerd, een internationaal tentoonstelling van Cobra, dan wordt het tijd om verder te gaan. En nou, juist op dat moment belde de headhunter van, wil je directeur worden van het Limburgs Museum? Om te solliciteren dan eerst? Of? Ja, zeker. Ja. Dus, nee, het was weer een hele moderne, open procedure waar ik erg voor ben. Ja. Dat is ongeveer 4 jaar geleden dat je in dienst bent gekomen van het Limburgs Museum. Mm-hmm. Meestal wat ik weet van mensen die dat soort van posities aannemen, is dat ze een soort van lange termijn visie hebben. Hè? Dit is wat het museum op dat moment is. Een aantal dingen gaan goed, een aantal dingen kunnen verbeterd worden. Hoe kwam jij erin? Wat was jouw visie voordat je... Daarna vraag ik de ervaringen nadat je begonnen bent. Maar voordat je aan de slag ging, je hoort, oké, je bent aangenomen. Wat was de lange termijn visie die je wou verwezenlijken? Nou, dat was wel een acuut probleem bij het Limburgs Museum. Ik weet nog dat het tweede sollicitatiegesprek was in Panningen, op het gemeentehuis. Mm-hmm. En de avond ervoor in Hotel Wilhelmina hier in Venlo gelogeerd. En bij het ontbijt lag de Limburger op tafel. En op de voorpagina stond een artikel over het Limburgs Museum en ook over het visitatierapport wat verschenen was. Nou, dat was niet zo heel positief. Dus ik heb de krant meegenomen naar het sollicitatiegesprek. Nou, wat is er aan de hand? En toen kreeg ik gelijk de vraag terug, hoe zou je hiermee omgaan als je directeur zou zijn? Toen zei ik, ja, ik ga ervan uit dat wat er in de krant staat klopt. Dat is niet altijd zo, maar dan in dit geval, stel dat het klopt wat er staat. Ja, dan heb je 2 keuzes. Of je reageert direct van boodschap begrepen, we gaan het oppakken. Of je reageert niet en dan kom je terug als je meer tekst en uitleg hebt hoe je dat dan gaat doen. Dus er was wel iets acuuts aan de hand. Praktisch voorbeeld, ik ben toen april begonnen en vanaf augustus in dat jaar was er geen programmering meer voorbereid. Gewoon niets. Okay. De jaren daarna. En op heel veel terreinen. Ja, dat was echt wel werk aan de winkel. En dan moet je snel aan de slag. Dus dan heb je wel een lange termijnvisie, maar je moet direct aan de slag om die te gaan realiseren. Ja. En daar hebben we de afgelopen 4 jaar heel hard aan gewerkt. En over die lange termijnvisie, de meest existentiële vragen zijn het meest makkelijk soms te beantwoorden.
Want als je het Limburgs Museum heet, dan wat is je propositie? Dan vertel je de vader van Limburg. Ja. Het is niet zo heel ingewikkeld. Het wordt ingewikkeld. Hoe realiseer je dat dan? En hoe ga je je doelstelling behalen? Dat is gewoon het harde werk dan vervolgens. Dus dat hebben we toen in die sollicitatie... heb ik die plannen gepresenteerd. Van hoe dan, wat en hoe dan. En vervolgens de raad was daar enthousiast over. En vervolgens dan met het managementteam en de rest van de organisatie. En vervolgens naar de belangrijkste stakeholder, dat is de provincie Limburg, waar de verhoudingen niet goed mee waren. En dan begin je te bouwen. Stilaan dat vertrouwen ook terugwinnen. Ja, vertrouwen is het meest essentiële. En dat is ook een ongrijpbaar iets. Je weet wanneer het er is. Je weet ook wanneer het er niet meer is, meestal. Ja, dat hoort heel duidelijk aan de politici wanneer het er niet meer is. Als ze dreigen om de helft van de subsidie in te houden. Of dat is bij onze organisatie. Ja. Of alles in te houden. Ja. Dat kan ook. Dat was ook wel staande praktijk in Limburg. Ja. Hoewel ik daar dat gezegd hebbende, in Limburg, dat kennen andere provincies ook, in Limburg wordt ontzettend veel geld geïnvesteerd, zou ik willen zeggen, in cultuur en erfgoed. En daar steekt Limburg zeer positief af tegenover andere provincies. Maar ja, men verwacht wel wat en terecht. Ja. Dus die plannen die waren er dan. En als je nu terugkijkt, die afgelopen 4 jaar, hoe ver zit je? Je moet een percentage geven, maar ook concrete voorbeelden geven. Ik vind dat je altijd grote ambities moet hebben en de lat hoog moet leggen. En als je dan vervolgens 80% realiseert, kom je bij de hele eind, zeg maar, in wat je dan bereikt. We hebben toen dat ontwikkelplan, wat ook maar 20 slides zijn eigenlijk in essentie, toen in 2019 opgeschreven en die hebben we in 2022 herijkt. Dus we hebben gaan kijken, waar staan we nu? Midden in coronatijd. En eigenlijk even los van de bezoekersaantallen en lockdowns, zaten we gewoon op schema. En eigenlijk nog steeds. En we hebben het afgelopen jaar een online museum gelanceerd. Daar is echt knoeperd hard aan gewerkt. Dus we zitten op schema. Dat is goed. Ja. Ik zal niet naar het hele schema vragen. Dat is misschien voor de luisteraar net iets te specialistisch. Net iets te specialistisch. Je noemt al dat online museum. Hè? Dat is echt de nieuwe tak waar dat jullie nu op inzetten. Dat is volledig nieuw. Ja. Als je kijkt naar het verleden, wat een museum doorgaans doet, zijn exposities, natuurlijk samenwerkingen. Reizen en exposities kan ook, maar dat online museum, dat komt echt meteen bij de mensen in de huiskamer binnen. Waar is dat idee begonnen? Eigenlijk in 2019, dus voor corona. Oké, dus voor corona. Het is geen export van de pandemie. We hebben het in coronatijd wel getest. Heel krakkemikkig, maar het wel wat getest. Maar het is in 2019 bedacht vanuit de gedachte dat we als Limburgs Museum zoveel mogelijk mensen willen bereiken. Mm-hmm. En heel veel mensen vinden Venlo ver weg of kennen het niet of nauwelijks of hebben daar een bepaald beeld bij. Wat het mag zijn. Maastricht is de weekendstad van nummer 1 in Nederland. Dus daar komen echt 100.000 mensen, heel veel mensen naartoe. Venlo is dat nog niet. Dat kan het wel worden. Je moet altijd ambities hebben. Dan is het... als je dan veel mensen wil bereiken, dan moet je op pad. En het Limburgs Museum deed dat al wel met kleinschalig. En daar hebben we veel meer uitgebouwd en tot echt een volwaardig museum op locatie. Mm-hmm. Met verschillende producties door heel Limburg. Maar een online museum was er nog niet. En dat heeft dezelfde doelstelling als het Limburgs Museum op locatie. Om zoveel mogelijk mensen te bereiken. Mensen met wie je anders misschien niet zo makkelijk in contact komt. Of die niet meer kunnen reizen. Die zijn er ook. Mm-hmm. Maar ook wereldwijd. Evert Lindhorst, de voetballer van VVV, die heeft in de Emiraten gezeten. Als Evert op zijn hotelkamer zit en heimwee heeft naar Limburg, kan hij naar het online museum. Ja. Is het dan global de bedoeling om vooral vanuit de eigen collecties van het Limburgs Museum te werken? Of binnen het breder kader van de Limburg collectie, Linked Open Data, om vooral een platform te zijn voor de collecties die in heel Limburg zweven bij verschillende instanties? Ja, Limburg is koploper in Nederland op het ontsluiten van digitaal erfgoed. Mm-hmm. Dat zeggen wij niet, dat zeggen anderen. NDE, DEN, Netwerk Digitaal Erfgoed, OCMW, de cultuurfondsen, dat wordt gewoon alom onderkend, herkend, dat we in Limburg voorop lopen in de digitalisering. En daar is natuurlijk heel mooi werk verricht door een aantal instellingen. Dat is SACL, RSCL, Universiteitsbibliotheek, Limburgs Museum, Santa Ceramiek. Er zijn een aantal partijen die daar de kop voorhoede vormen van de Limburg-collectie. En de Limburg-collecties zijn eigenlijk alle gedigitaliseerde delen van alle Limburgse instellingen. Ja. Van alle Limburgse collecties. En daar is
door de regiegroep is daar, dat noem ik altijd maar de technische kant. Dus het architectonisch bouwwerk wat gedaan moet worden om vervolgens naar het publiek te kunnen, sterker nog met het publiek in contact te kunnen komen. Ja. Dus dat voorwerk was al gedaan en daar bouwen we met ons Limburgs Museum op voort. Want wij zijn eigenlijk een soort publieksportal van de Limburg-collectie, zou je kunnen zeggen. Maar als je de achterkant niet georganiseerd hebt, als je geen huis gebouwd hebt, kun je geen voordeur erin zetten. Want dat is een beetje een raar beeldspraak trouwens. Maar goed, het is niet zo sterke beeldspraak. Maar dat fundament heb je wel nodig. En dat voorwerk was door de hele sector in Limburg al gedaan. Dat is natuurlijk een van de kernkwaliteiten van Limburg, dat we dingen samen willen doen. Mm. En dat werkt heel mooi, komt dat bij elkaar. Dus dat is dan de gedigitaliseerde collectie die met linked open data, zoals je zegt, met elkaar willen verbinden en vervolgens naar het publiek brengen. Want dat is natuurlijk gauw het probleem van collecties. 90%, 95% van collecties ligt in een depot. Ja. Ziet niemand ooit, of bijna niet. En dat wil je anders hebben. Maar het gaat erom, niet alleen om de samenwerking in Limburg met al die partners. Want we zijn eigenlijk heel blij met ook de support en interesse van musea, archieven, bibliotheken, mediapartners, om hierin met elkaar samen te werken om de Limburg-collectie via ons Limburgs Museum naar het grootste publiek te brengen. Maar dat is nog niet helemaal volledig, want als Limburgs Museum hebben we auteur, zou je kunnen zeggen, van verhalen, schrijver van verhalen in ons Limburgs Museum. Maar onze partners zijn dat ook. Ja. L1 bijvoorbeeld, noem al die partners maar op. Zij zijn ook auteurs van verhalen van Limburg die we in ons Limburgs Museum brengen. Maar heel belangrijk ook is dat elke Limburger is auteur van een verhaal over Limburg. Mm-hmm. Dus we zien ook echt het online museum als een echt participatief museum, als een echt inclusief museum, waar iedereen kan bijdragen. Een soort Wikipedia-vorm waarin we de verhalen vertellen. Maar dan niet één verhaal geschreven door heel veel mensen, maar heel veel verschillende verhalen door heel veel verschillende mensen geschreven. Ja. Zodat het heel duidelijk is wie de afzender is. En daarmee ook staat voor de inhoud en de juistheid en de correctheid van de inhoud. Maar juist al die verschillende verhalen maakt het veel inclusiever, veel democratischer. Je stimuleert ook de kansengelijkheid om samen het geheugen van Limburg te gaan schrijven. Ja, maar er zal toch nog altijd wel een curator aan te pas moeten komen. Want als je gewoon alle verhalen samenraapt, dan krijg je eigenlijk een archief. En vanuit een archief kan je interessante dingen halen om exposities mee in te vullen. Maar er zit soms ook heel veel niet zo heel interessant werk, of alleen voor academici interessante gegevens in zo'n archief. Je kunt twee kanten op. Het is of hoogspecialistisch of zo algemeen dat het weer weinig zegt. Ja. Maar dat geloof ik eerlijk gezegd niet. Die vraag krijgen we heel veel van, wordt dan alles geplaatst? Waarom niet? Zou ik bijna willen zeggen. Durf het maar aan om de sleutels van je huis weg te geven. Mensen moeten dan toch een bepaalde manier hebben om te navigeren. Omdat als ik mij een museum voorstel, ik zit niet in de museumwereld. Hè. Ik ben historicus. Ja. Maar als ik mij een museum voorstel, dan kom ik ergens binnen. Dat is gecureerd. Mm-hmm. Ik zie wat men wil dat ik zie. Ik heb de belevenis die men min of meer uitstippelt. Natuurlijk zit daar een individualistisch gegeven in, maar toch, je gaat eigenlijk in mee. Ja. Je gaat door gangen, bepaalde schilderijen hangen in een bepaalde volgorde. De achtergrond wat die gezangen hebben, een bepaalde kleur. Dat is het online museum dus niet. Nee, in het online museum gaan we echt een online museumervaring opnieuw definiëren. Okay. We gaan het gewoon uitvinden. Ja, het is geen kopie van de fysieke wereld. Het kan van alles zijn. We hebben op dit moment, het gaat in een format van storytelling. Dus we vertellen verhalen die met elkaar verbonden zijn. En door de verbondenheid, ook met collecties, geeft een bepaalde context en verdieping. Dat is de gedachtegang. De vorm van een verhaal kan van alles zijn. Dat kan een gedicht zijn of een videoclip of een foto, een tekst, een korte tekst, lange tekst, een documentaire, een liedje. Het kan van alles zijn. Maar en dan kom je bij die linked open data, waar je met tekst werkt, met termen werkt, verbind je dat aan elkaar. Ja. En zo wordt een samengesteld verhaal die verschillende perspectieven belicht. Ja. En het een is niet meer waard. Het moet allemaal wel waar zijn, maar niet meer waard dan een ander. En wij willen gewoon die gastcuratorschap, zou je bijna kunnen zeggen, gewoon aan iedereen laten. Yeah. En we zijn daar 4 jaar geleden gelijk mee begonnen. Eerst een nieuwe productie hier, toen in het najaar 2019, toen er nog niks was. Hebben we gelijk Xavier Hermans gevraagd van Toneelgroep Maastricht om als toneelmaker, theatermaker, een tentoonstelling te maken. Yeah. Dus in die zin ook inclusief naar andere sectoren te zijn.
en andermans perspectieven te ervaren. Ja. Ja, je zou denken bij Linked Open Data, de makkelijkste manier waarop dat ik het kan visualiseren, en ik ben ook geen expert in digitalisering, maar het is een beetje zoals Twitter of LinkedIn of Facebook werkt. Je hebt een hashtag, die kan je toevoegen en daarmee koppel je eigenlijk alle mogelijke verschillende berichten, en in dit geval dus vormen van erfgoed, wat dat ook mogen zijn, materieel, immaterieel, aan een bepaald thema. Stel dat het mijnbouw, hashtag mijnbouw, dan kan daar een hele wereld rond. Hashtag fanfare, dan kan daar ook weer een hele wereld rond ontstaan. Ik denk wat interessant is aan zo'n online setting, is dat je heel flexibel ook kunt zijn in bepaalde mensen als gastcurator. En dat kan Jan met de pet zijn vanuit de straat die een interessant verhaal heeft, of dat kan iemand zijn die in Rauwehuizen zit en dan gevraagd wordt om een bepaalde collectie samen te stellen. Maar dat gaat natuurlijk veel, veel sneller en daarmee krijg je wel een soort van mindmap van een bepaalde persoon. Dat in een fysieke setting misschien moeilijker is om te doen. Ja, en eerlijk gezegd, we zijn nu begonnen wel met cureren in het online museum. En mensen kunnen nu nog niet direct uploaden, in de toekomst wel. Nu gaan we nog via een mailadres, zeg maar. Dus in die zin speelt dat nu nog wel. Maar dat willen we meer en meer los gaan laten. En die zullen ook meer gaan, bijna zou je kunnen zeggen, automatiseren. Want via die tags kun je gewoon zelf ook kunnen de feeds gegenereerd worden. En wat ik dan interessant vind, als je dus tags werkt met onderwerpen, en dat ken je allemaal van Netflix, je hebt dit bekeken, misschien vind je dit ook wel interessant, hè? Dat soort aanbevelingen. Ja, dat kan enerzijds kan dat heel interessant zijn, maar ik vind het nog interessanter om die bubbel die je creëert, als het ware, op basis van interesses en behoeftes, en eerder surfgedrag, dat je die bubbel gaat doorprikken, door juist andere content in het algoritme te programmeren. Ja. En zo eigenlijk ook nog een soort maatschappelijke rol ook nog in te vervullen. Ja. En ook dat je niet in die fnuik, in die echokamer belandt, waar dat je alleen maar de dingen te zien krijgt. En dat is natuurlijk, sociale media is daar heel erg voor bekend. En je zit even, voor je het weet, zit je in die fuik. En vissen vinden het volgens mij ook niet leuk en mensen ook niet. Dus hoe kun je dat dan doorbreken? Dat vind ik dan een interessante gedachte hoe dat te doen. Dus enerzijds te automatiseren. Want we hebben nu een hele goede redactieteam van 2 mensen. Maar we kunnen, als het veel groter gaat worden, we kunnen niet 100 redacteuren. Nee, tuurlijk. Dat gaat op een gegeven moment niet meer. Dus dat is een hele spannende hoe dat in die automatisering gaat. Maar in het online museum over die participatie, ik weet niet of mensen er ooit van gehoord hebben, maar Nina Simon is een Amerikaanse museumgoeroe en die werkt bijvoorbeeld heeft een participatiestrategie ontwikkeld van Me to We. En dat gaat dus over samenwerken, co-creatie, maar op een gegeven moment echt naar hosting heet het dan. Dat je dus echt de sleutel afgeeft van je museum, als het ware. En dat een persoon, een gemeenschap zelf die verhaallijn kan gaan presenteren. In welke vorm dan ook. Ja, dat is een heel interessant gegeven. Wat daaruit duidelijk wordt voor mij, is dat het echt bedoeld is als een eigen identiteit. Het is geen verlenging eigenlijk van het Limburgs Museum. Het is eigenlijk een apart museum online. Ja, alleen het is wel zo ontwikkeld dat we programmeren in het Limburgs Museum langs 3 thema's. Dat is identiteit, transformatie en EU-regio. Wat is Limburg? Wie is de Limburger? Welke ontwikkelingen waren toen en nu? En wat is de plek van Limburg in een bredere context? Ja. En daar programmeren we op locatie in Venlo en het online museum op. Voor dezelfde doelgroep, maar wel steeds met exclusieve content. Ja. Zodat elk museum een destinatie op zichzelf is. En jij verwijst op een gegeven moment wel door naar andere 2 musea, zodat je wel een soort vliegwiel gaat ontstaan van meer bezoek in elk van die 3 musea. In het online museum zijn we eerst begonnen nu met het onderwerp Maas. Nu gaan we het over beleg van Maastricht. Binnenkort gaan we het waarschijnlijk hebben over migratie. We gaan het over feesten in Limburg hebben. Dus zo gaan we het wel thematisch beginnen. Nu zijn er iets van 60 of 70 verhalen in het online museum. Dat worden er duizenden. Op een gegeven moment moet je het om fysieke redenen en mentale redenen gewoon loslaten. Ja. En in die fase zit weer, dat is super spannend. Denk je toch niet dat het een ander publiek aanspreekt? Een fysiek museum spreekt denk ik toch een ander publiek aan dan zo'n online museum? Of ben ik daar mis in? Wat blijkt uit te testen? Dat denk je heel ouderwets. Ik ben historicus, hè? Nee, ik was laatst bij het Design Museum in Den Bosch over digitale mode. Ja. En wat me opviel, dat 4 tot 80 jaar gewoon allemaal achter die tablets zitten en die digitale mode aan het bekijken waren. Dus ik geloof daar niet zozeer in. We hebben ook bezoekersonderzoek gedaan al onder het heel
intensief onder de nadruk van het eerste lancering van het online museum. En de doelgroep die we voor ogen hebben als Limburgs Museum, die spreken we daar ook in aan. Ja. Wat wel zo is dat, dat zijn dan zogenaamde persona's, is dat de persona's, de gemiddelde leeftijd per persona wel een stuk lager is in het online gebeuren dan in het fysiek museum. Maar qua motivatie, drijfveren, interesses, er zit er geen verschil in. Ja, dat is interessant om te zien. Ik denk dat je natuurlijk ook voorzichtig moet experimenteren. Kijken dat het op zo'n manier aangeboden wordt dat mensen inderdaad hun weg vinden. Dat het niet gewoon een woestenij is aan allerlei content. Wat het internet in veel gevallen nu geworden is. Zeker als je het vergelijkt met hoe dat de begindagen waren. Dat is dan het online museum, dat is in volle opbouw. Er is ook niet echt waarschijnlijk een einddatum in gedachten. Nee. Dat is iets wat zal groeien en organisch tot stand zal komen. Wat zijn de andere plannen voor de toekomst van het Limburgs Museum buiten dit online museum? Nou, het participatieve wat we in het online museum echt heel ver doorvoeren, dat willen we ook in de andere twee musea gaan doorvoeren. Welke twee hebben we het dan? Nou, op locatie en hier in het Limburgs Museum. Om een voorbeeld te geven, we gaan de geheel nieuwe collectiepresentatie presenteren de komende jaren. En de eerste opleving is 1 december dit jaar over het onderwerp feesten in Limburg. Ja, en er zijn zoveel feesten in Limburg, dat kun je gewoon niet kwijt. Er zijn er zoveel, die kun je gewoon allemaal niet kwijt. Dus wat we nu vragen is, als het tentoonstelling open is, dan kun je gewoon op zaal gewoon je eigen feest uit je eigen dorp X, Banholt bijvoorbeeld, de Meidentfeest in Banholt, kun je daar uploaden en toevoegen aan de presentatie. Ja. En ik vind zelf altijd landkaart heel fijn werken, want dat voel je altijd in, waar kom je vandaan? Babberich, en dan tik je dat in, dan kijk je wat er dan omhoog komt. Ja. Dat is een voorbeeld hoe je dus eigenlijk het online museum koppelt aan een fysiek museum. Ja. En weer de eigen inbreng, de identificatie, wat wij heel belangrijk vinden, dat onze PO's van ons voor iedereen, dat het ook voor elke Limburg voelt dat het van hen is. En dat ze er onderdeel van zijn. Ja. En dat het niet alleen wit en katholiek is, maar dat het ook diverse is geworden. Ja, tuurlijk. En dat is ook zonder daar weer in door te slaan, dat weet ik ook niet van. Dus die herkenbaarheid en die verschillende perspectieven, die allemaal ook te kunnen presenteren. Het werkt ook naar fysieke objecten. We hebben net een tv-programma, loopt er nu op L1 van het Museum van Limburg. Pareltjes uit de collectie of iets dergelijks. Ik ben de titel kwijt, maar daar komt het op neer. Ja, precies. En waarin we kijkers vragen om objecten voor te dragen voor in de nieuwe collectiepresentatie. Ja. En dan gaat het niet zozeer om de kunst- of cultuurhistorische waarde van het object, maar veel meer het verhaal wat erbij verteld wordt. Ja. En wat wij zien collectiestukken echt als informatiedragers om verhalen te vertellen. Dus dat is dan ook weer dat participatief verwerven van nieuwe collectie, want we vinden de collectie wat we nu hebben ik vind het vrij wit en katholiek. En Limburg is diverser geworden. Dus dat is een groot traject. Dus eerst nu met feestoplevingen, dan trekken we weer lessen en dan ontwikkelen we de rest van de collectiepresentatie de komende jaren. Ja. En op locatie, daar zien we ook weer de integratie. Dat het aan de ene kant heel belangrijk is om live fysiek ergens te zijn als museum. Ja, want dan heb je veel meer een persoonlijk contact. Maar het online kan het ook weer versterken. Voorbeeld, we reizen met Onvergetelijk Limburgs Museumtafel langs verzorgingshuizen, waar we met ouderen met dementie in gesprek gaan aan de hand van een collectiestuk, foto's, film, geluid uit onze collectie, over hun vroege herinnering. Fantastisch project en dat groeit als kool. We gaan ook naar ziekenhuizen toe, waar we dus wekelijks met ouderen die daar op een wachtafdeling liggen, dit doen. Maar je kunt vervolgens ook denken van alles staat nu op zo'n tablet waar onze vrijwilligers mee op pad gaan. Maar je kunt ook denken, waarom loggen ze in dat ziekenhuis niet in het online museum, waar de hele collectie beschikbaar is. Ja. En dat ouderen zelf kunnen kiezen in de collectie waar ze het over willen hebben. Ja. Sterker nog, er was een idee van een staatslid, die zei van mijn moeder dementeert en ga naar mijn moeder toe. En ik weet op een gegeven moment ook niet meer waar we het over hebben. Over het gaan hebben. Ja. Kan dit ook 1 op 1? Ja. En dan is dat je via je telefoon of tablet, laptop bij je ouders, dat je dus via online in het collectie kunt gasten en daarover het gesprek kunnen gaan voeren. Ja. En dan gaan dingen elkaar versterken. En dat was
toen, 4 jaar geleden, het idee, hoe gaan die 3 musea elkaar nu versterken? En nu beginnen te lopen, zeg maar. Je vroeg hoe ver ben je? Nou, dan begint het een beetje te lopen. En dan zie je op een gegeven moment die synergie zie je ontstaan. En dat is fantastisch. Ja. Dat is echt heel mooi om te zien. En dat op zich zou het mooi zijn om dat online museum ook een soort van presentatietool, werktuig te koppelen. Zodat bijvoorbeeld voor educatieve doeleinden, maar ook voor dit soort van 1-op-1 gesprekken, dat je eigenlijk een samenstelling zelf kan maken, waar dat je als een soort van presentatie makkelijk door kan, zonder dat je weer helemaal moet gaan zoeken van waar stond dit nu? Hè? Een soort van winkelmandje. En dat is in de huidige versie nog totaal niet goed. Navigatie, oriëntatie. Het is echt een minimal viable product wat we gelanceerd hebben om het uit te testen. Maar dat is nog wel een klus. Het is mooi om te zien hoe dat groeit. Ik denk dat het heel belangrijk is, zeker ook naar die jongere generatie, maar misschien ben ik alweer veel te oudbollig in mijn gedachten. Wel, je weet hoe laat dat het is? Mijn gsm staat daar. Ja. We hebben nog heel even tijd. Ik zal dit er ook eventjes in laten, want Bert is zo druk bezet dat hij meteen hierna weer naar het volgende gesprek Maar ik ben wel graag op tijd voor afspraken. Snap ik. Wat was ik? Het is heel interessant om te zien hoe dat dit een tool kan zijn om mensen ook weer naar dat fysieke museum te lokken natuurlijk. Ik weet niet hoe het zit met jongere generaties. Een van de dingen die wij merken, en dat is altijd zo bij instellingen die veel met geschiedenis bezig zijn, het is toch een bepaalde leeftijdscategorie die daar enerzijds meer tijd, maar ook meer interesse in heeft, omdat ze een beetje terugkijken naar enerzijds hun eigen familiegeschiedenis en dan ruimer naar de algemene geschiedenis. Ja, maar dat zeg je heel goed, want generiek klopt het wat je zegt. Maar het klopt ook weer niet. En dat is natuurlijk wat leuk eraan, dat de regels niet altijd... weer er is altijd nuance, hè? Ja, nee, precies. We hebben een project gedaan met Molukse en Indische millennials. 4-tal workshops boden we aan. En ik dacht, gaat daar nou mensen op reageren? Nou, en ze hebben de oproep gedaan. En binnen een week hadden we voor 25 plekken 80 aanmeldingen. Kijk, mooi. Ja, binnen een week. En die hebben echt super fanatiek die workshops gevolgd om op zoek te gaan, de methodiek te krijgen, om op zoek te gaan naar een familiegeschiedenis in Limburg en in de Oost. Nou, fantastische dingen zijn eruit gekomen. En dat heeft geleid tot een fysieke presentatie. En dat is ook wel eens zo'n motivator geweest voor onze strategie. Dat er op een gegeven moment bij de fysieke presentatie, midden in de lockdown, is allemaal gedoe over een aantal mensen. En heel flauw, heel vervelend allemaal. Maar dan komt een vertegenwoordiger van zo'n gemeenschap binnen en die zegt tegen mij, nu hebben wij ook een plek in het museum. Nu hebben we ook een plek in de Limburgse geschiedschrijving. Ja, en dan doe je ertoe. Ja, tuurlijk. Ja. Voor mensen. Ja, maar lelijk woord te gebruiken, dan heb je echt die synergie, waar we dat vaak over hebben in de geschreven... Dus over jongeren, ik denk dat het wel kan. Maar dan is het veel meer niet dat je als instelling zegt, dit is interessant voor je. Nee, dan stel je de vraag, wat vind je interessant? Ja, en dat het dan echt kan groeien, hè? Dat het dan samen gaat. Ja, heel mooi. Ik ga jou laten, want je hebt het zo dadelijk in gesprek. Hartelijk dank hiervoor. Ja, met alle plezier. Laten we contact houden. Als er nog eens iets interessants is, dan kom ik met veel plezier nog eens langs. Of misschien iets makkelijker, dat jij eens naar Maastricht komt. Nee, ik kom graag naar Maastricht. En laten we verder praten over samenwerking en participatie in Limburg. En hoe gaat het dan? Ja, heel graag. Vanuit het SAC sowieso heel graag. Oh, is een hele fijne partner. Met alle plezier. Hartelijk dank.